Een hele goede avond en van harte welkom bij de uitreiking van de Limburgse Popprijs 2020. Er zijn 3 mooie prijzen weg te geven vanavond. De beste Limburgse muziekorganisatie, de beste nieuwkomer en de beste artiest. En die laatste is extra bijzonder, want dat is ook nog eens een publieksprijs. Wie het gaat worden, dat hoor je vanavond. 9 genomineerden zijn hier aanwezig. En we vieren het met hen, maar natuurlijk ook met de hele muzieksector. Want we hebben veel gesproken over afgelopen jaar, over 2020, het coronajaar en alle maatregelen die daarbij hoorden. Daar is genoeg over gezegd. Daar gaan we niet te veel over zeggen. We gaan het vooral hebben over wat er allemaal wel gedaan is. Want al die genomineerden hebben ontzettend veel gedaan voor de Limburgse muzieksector. Dat vieren, dat doe ik niet alleen. Dat doe ik onder andere met Paul Morel, directeur van Pop in Limburg. Paul, welkom. Dankjewel. Daar zitten we dan eindelijk. Ja, het werd dus tijd, ja. Ja, we mogen prijzen uit gaan delen. Ja, gelukkig. Vanavond hijsen we onze talentvolle mensen, muzikanten en muziekorganisaties op het schild. We mogen heel erg trots zijn wat Limburg allemaal te bieden heeft op het gebied van popmuziek. Meer dan 35.000 muzikanten, 2500 bands, 100 festivals, een tal van professionele poppodia die echt gewoon op jaarbasis honderden programma's aan ons bieden en echt tienduizenden mensen trekken. De popprijs of de uitreiking van de popprijs deze avond is het ultieme instrument om de aandacht op de sector te vestigen en om die mensen allemaal te huldigen. Ja, want wordt dat nog te weinig gedaan, vind je? Nou ja, goed, we hebben natuurlijk verschillende dingen die we doen. Hè. We hebben het voorprogramma samen georganiseerd en uitgezonden afgelopen jaar. Maar ik denk dat er meer aandacht is zeer gepast, denk ik, voor zo'n grote sector. En we mogen dat laten zien, want we mogen er ook trots op zijn als Limburg dat we een bruisende provincie hebben. Het heeft enorme impact op het vestigingsklimaat, maar ook op onze economie. Dus een uitreiking van de popprijs lijkt me zeer gepast. Ja, en dan kom je uit op 3 categorieën. Dat is er alweer eentje meer dan vorig jaar. Dat klopt. Blijft het groeien? Nou, we hebben er nog wel eentje in petto voor volgend jaar, maar daar ga ik nog niet te veel over zeggen. Daar wachten we nog even op. Nou, dan gaan we sowieso vanavond eerst de 3 categorieën vieren die er zijn. Mensen zijn genomineerd vooral vanwege vorig jaar. Wat heeft jou vorig jaar nou echt verrast in bijvoorbeeld de organisaties? Het is echt bizar om te zien hoe snel ze zich aanpassen op de situatie en hoeveel activiteiten er toch zijn georganiseerd, vooral om het lokale talenten een podium te blijven bieden. Er zijn een aantal echt streams georganiseerd van zo'n hoog niveau, met zo'n groot bereik. Ja, dat is gewoon fantastisch voor met name natuurlijk de muzikanten in de eerste plaats, maar natuurlijk ook voor de muziekliefhebber die toch, ondanks dat je dan niet fysiek in een podium bent, kan genieten van mooie optredens. Het is heel bijzonder om te zien hoe flexibel de popsector daar toch op zo'n crisis kan inspelen. En muzikanten hebben ook niet stilgezeten. Er is zoveel materiaal geschreven. Er is ook, nogmaals, ook vaak door muzikanten zelf zijn heel veel livestreams georganiseerd. Ik ben heel benieuwd wat er allemaal nog komen gaat, want er ligt denk ik nog heel veel op stapel. Ja, er is natuurlijk heel veel studiotijd geweest, heel veel maaktijd geweest. Ja, en je ziet gewoon dat ze keihard blijven doorknokken om gewoon muziek te maken en te laten zien wat ze kunnen. Dus dat is heel mooi. Ja, dat moet gevierd worden en dat doen we dus vanavond sowieso met de 3 categorieën. We hebben de genomineerden ook hier aanwezig, daar gaan we zo meteen naartoe. Laten we eerst even kijken naar de genomineerden van de eerste categorie. Dat is dus de beste Limburgse muziekorganisatie. Snel schakelen en meteen live. Een van de eerste livestreamconcerten, wekelijkse Karen Talks, een hybride bruisfestival en meer. Muziekgieterij Maastricht. Te veel projecten om op te noemen. Van Trap Lab tot Teachers. Deze plek inspireert en ondersteunt de lokale muziekscene. Poppodium Grenswerk. Twee jongens met 1 studio, waarin live-opnames worden gemaakt en de Limburgse muziekscene zich verder ontwikkelt. Ruma Recordings.
genomineerden uit de hele provincie voor de beste Limburgse muziekorganisatie. En ze zijn natuurlijk hier. Ruud Kleine, mijn collega, is bij ze. Ruud, zenuwachtige koppies of kan er nog wel een beetje gelachen worden daar? Een beetje van beide, Rian. En dit is echt een green room. Hè. Kijk even naar de achtergrond. Dit zijn belangrijke mensen die hier staan. Want die zorgen ervoor dat bands kunnen repeteren. Dat ze het materiaal kunnen opnemen. Dat er misschien nog links en rechts een clipje wordt gemaakt. En dat ze natuurlijk kunnen optreden om die podiumervaring op te doen. Ik heb natuurlijk Wim bij me van de muziekgieterij. Wim, welkom. Zie je er prachtig uit. Ja, dank je. Hebben jullie iets gevierd dit jaar? Nou ja, we waren een halfjaartje open. Toen kwam een hele dikke stok in de wielen. Maar we zijn heel snel gaan schakelen van kijken wat kan wel. En niet gaan nadenken wat kan allemaal niet. En niet bij de pakken neerzitten en meteen gas erop en doorduwen. Want die eerste stream, volgens mij was het zo'n beetje weekend 1 van de lockdown. Ja, was weekend 1 van de lockdown, ja. Dus ook echt direct na de persconferentie zijn we in de actie gesprongen. En zijn we de Wolf gaan bellen en gaan zorgen dat we die maar jij zegt eerste wij, Wim, je zegt wij, hoeveel mensen zijn? Dat zijn er geen 30, hè? Het zijn er meer dan 30, ja. En de muziekgieterij werkt 32 en die gaan allemaal mensen. bellen dan? En nee, zo. die gaan niet allemaal bellen. Een paar van die gaan bellen. Die anderen die gaan zorgen dat we het op kunnen realiseren. Hè. Ja. Maar we werken met een team. Hè. Ja. Dat is absoluut. Het is een teamprestatie, wat er ook uitkomt. Absoluut, vanavond. dat is altijd. Gaan we door naar poppodium Grenswerk in Venlo. Tim, welkom. Hallo. Je schoenen zijn nog wit, want even jullie liggen vlak aan de baas, hè? Maar net iets hoger geloof ik. Hè? Ja, we hebben het droog kunnen houden, maar Ja. ook geen bier op mijn schoenen. Ook niet. Nee. Die kunnen nog even mee. Dat kan komt nog even, dadelijk. En jullie ook? Ja, Wim heeft het over 30 man. Moet ik bij jullie ook aan dat soort omvang Iets denken? minder, maar Ja. toch wel inclusief onze horeca bedrijfje daarvoor erbij hebben toch wel ook een 25 tot 30 mensen misschien wel. Ja. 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 En nu zag het er weer even zonnig uit. Het is weer wat gas teruggenomen. Dat is natuurlijk wel echt flink balen dan, hè? Ja, maar dat is heel vervelend. Maar wat we wel geleerd hebben de afgelopen 1,5 jaar, is het inmiddels al, gewoon continu blijven anticiperen op wat er gebeurt. Ja, dan word je ook gewoon steeds bedrevener in. Dus dat is altijd vaak wel een teleurstelling. Ja. Maar we merken ook steeds dat we steeds sneller weer herpakken en toch weer de ruimte gaan opzoeken om toch weer wat te vinden wat we wel kunnen doen. En misschien houdt het je dan in de toekomst, als alles wel weer kan, extra scherp. Hè? Je hebt een laadje met ideeën nu. Nou ja, we zijn goed uitgedaagd de afgelopen 1,5 jaar. Dus, en daar hebben we ook wel best veel geleerd in die zin. Dat je gewoon... ook gewoon echt out of the box moet denken soms. En dan kom je tot de meest fantastische ideeën en projecten. Daar gaan we nog veel van zien. Misschien een beetje de vreemde eet in de bijt. Want dit zijn mooie poppodia met een entree en die ontvangen gasten. Ja. Bij jullie moet je achterom door de gats, Bram van Rooma Recordings. Ja, Rooma Recordings is een muziekstudio wat zich echt richt op talentontwikkeling. En de muziekstudio is gewoon bij ons thuis. Dus we hebben ons huis helemaal verbouwd tot een professionele muziekstudio. Professioneel, de buren kunnen echt niks horen? Nee, de buren horen niks. En als ze al iets horen, dan is het meestal, vinden ze alleen maar gezellig. En komen ze vaak ook even langs om te kijken van wie zit er nu weer in de studio. Het is echt een hele huiselijke sfeer in onze studio. Jongens, spannend? Toch wel? Ja, altijd. We gaan bekendmaken. Jongens, maak ons gek. Weer De geef het weer, winnaar hè? in de categorie Beste Limburgse muziekorganisatie is... De winnaar. Kijk uit. Grenswerk. Het is poppodium Grenswerk in Venlo. Tim, alsjeblieft, ik zet hem hier neer. Het microfoontje gaat er van om. Felicitaties van de muziekgieterij, van Rooma Recordings, die natuurlijk ook allemaal ontzettend de nek hebben uitgestoken afgelopen jaar. Wauw, Tim, daar staat hij. Fantastisch. Ik denk dat het aan jou is om een hele rits mensen te gaan bedanken nu. Dat hoort hierbij, hè? Ja, nou ja, dat is natuurlijk sowieso allereerst ons team, waar we het mee gedaan hebben. Maar ook niet te vergeten ons eigen bestuur. De mensen die echt een beetje achter de schermen zitten en ons ook gewoon heel erg helpen om de route te bepalen. En onze eigen vrijwilligers natuurlijk. En alle muzikanten die meegeholpen hebben met de projecten die we geïnitieerd hebben. Allerlei samenwerkingspartners waar we mee samengewerkt hebben. Zijn er ook heel veel geweest van bijvoorbeeld Theater de Maaspoort tot bijvoorbeeld de welzijnsorganisatie Inclusio. Ja, eigenlijk te veel om op te noemen. Dus ik zie het ook echt als een bedankje aan iedereen waar we dit samen mee gerealiseerd hebben het afgelopen jaar. 1,5 jaar. Schouders eronder in Venlo, dat is hier de beloning voor. Waar komt hij te staan? Dat vraag ik dan ook natuurlijk. Nou, ik was net aan het denken of we ergens nog op kantoor een mooie plek hebben voor een soort van vitrinekastje of zo. Want dat verdient wel echt een speciaal plekje inderdaad. Ja. Nou, hij is voor poppodium Venlo. Alle 3 winnaars. Zo mag ik nog 1 keer een applaus voor deze mensen die heel belangrijk zijn.
Mooi. Applaus voor Poppodium Grenswerk. De eerste winnaar van vanavond, maar zeker niet de laatste. Er zijn nog 2 categorieën te gaan. Laten we kijken naar de genomineerden van de categorie Beste Limburgse Nieuwkomer. All these lights could burn together. We all into a lifetime. Een alternatieve poprockband, gevormd rondom de diepe stem van zanger Koen de Witte. Solomon. Sometimes I just need a little time alone. Spend it on my own. Feeling right at home. No talking on the phone. Jazz, R&B, pop en soul komt samen bij deze zangeres en singer-songwriter. Ananita. De hiphopzangeres die naar Los Angeles verhuisde om haar geluk te beproeven. Odilia. Alle genres komen voorbij in de beste nieuwkomer. Het zijn 3 artiesten, waarvan er 2 aanwezig zijn. Laten we daar even naar gaan kijken, Ruud. Ananita is toch... je ziet het misschien niet, maar jouw schoenen zijn fantastisch, Anna. Dan wil ik toch even aandacht voor. Ja, zeker. Dat heb je echt naar gezocht, hè, bij dit outfitje. Ja. Dat hoort erbij. Hey, je bent zelf gaan schrijven. En ik kan me zomaar voorstellen, je schrijft eerst 100 liedjes en die gooi je weg. En op een gegeven moment kom je dan wel naar buiten met een nummer. Ging dat bij jou zo? Ja, ik heb door de jaren heen inderdaad wel veel geschreven en in heel verschillende stijlen. Maar toen ik uiteindelijk deze nummers aan het schrijven was, toen dacht ik wel van, ja, dit gaat het gewoon worden. Hier wil ik mee gaan starten. Maar wat is dan het moment dat je denkt van, hé, dit kan? Wie zegt iemand dat tegen je? Hoe gaat dat? Nee, dat voel je echt. Op een gegeven moment dacht ik van, oké, ja, hier sta ik echt achter en dit ben ik. En ja, dat voelt zo goed en dan denk je, daar wil ik gewoon mee de wereld in. Dus ja. Heb je plek voor een awardje ergens? Schoorsteenmantel? Ja, zeker weten. Ja, oké. We gaan eens even kijken bij Solomon. Koen. Hi. Hey. Jaartje vrij weinig optredens. Heb je dan inspiratie of is dat moeilijk als er niet echt druk op zit? Ja, de inspiratie kwam eigenlijk in het begin van dit jaar. En vorig jaar hebben we eigenlijk voor geprobeerd te zorgen dat we zoveel mogelijk wel nog konden optreden. Ja. En dat was in de vorm van veel livestreams. Maar ook zeker heel veel theatertjes door Limburg die ontzettend hun best hebben gedaan om toch programmering mogelijk te maken. In periodes misschien met 30 man, 20 man. In de zomer heeft wel wat gekund, hè, vorig jaar. Ja, precies. Ja. En daar hebben we proberen zoveel mogelijk onze vingers tussen te krijgen. En dat is, ja, als ik terugkijk, aardig gelukt. En daar zijn we trots op. Ja. Ja. En, Maar ook dus het creëren, het schrijven is goed gelukt. Ja, we zijn heel veel nieuw werk aan het schrijven en dat komt er hopelijk snel aan. En dat is heel fijn, want je groeit als muzikant. Je gaat van de ene muziekstijl waar je in begint, kom je na een jaar in een andere muziekstijl terecht. En die sound die wordt volwassen en het voelt heel erg fijn om daar met z'n allen aan te werken. En zoiets hebben van, ja shit, weet je, dat begint echt ergens na te klinken. Ja, awards zou natuurlijk een enorme motivatie weer zijn, kan ik me zo maar voorstellen. Ja, we gaan even schakelen met Odilia. Dit is een soort van Skype-verbinding, want je bent niet hier in Maastricht. Waar zit je wel ergens? Op dit moment ben ik in Frankrijk. Ik ben heel even in Europa. Dus heel leuk om er toch bij te zijn. Ja, want jij klopt op allerlei deuren in Amerika en zo. Wat is de laatste deur waar je op geklopt hebt? Van wie is die? Toch in Amerika ook weer. Ik heb nu net 2 weken geleden heb ik een nieuw nummer uitgebracht met Erica Banks. Die doet het heel goed nu in Amerika. En over 2 weken ga ik ook weer terug die kant op om het weer verder te promoten. En hopelijk ook weer shows te doen. Dus, maar ik vind het heel leuk om er toch bij te kunnen zijn op deze manier. Ja, je hebt op een gegeven moment die stap gezet om daar naartoe te gaan. Was je bang? Kun je ons dat eerlijk vertellen? Ben je ooit bang geweest? Soms, maar het gaat echt om doorzettingsvermogen, denk ik. Maar natuurlijk ben je soms wel eens bang als je de hele tijd nee hoort en dat soort dingen. Dat je denkt van, oh shit, wanneer ga ik het toch doen, weet je? Dus, maar ik ga altijd door en ik blijf altijd doorzetten. Dus ja. Wat de uitslag ook wordt, blijf dat zeker doen. Ik denk dat we naar een winnaar toe gaan. Jongens, kom op! De winnaar in de categorie Beste Limburgse Nieuwkomer is... Oh jongens, wie is het? Kom maar, we willen het weten. Odilia.
Odilia. Het is Odilia. Oh, ik zet het bij je neer. Oh, dankjewel. Ja. Zo toch alweer een stukje richting Frankrijk. Daar staat hij. Beste nieuwkomer. De jury vindt jou gedurfd. Je hebt lef en je durft door te pakken en op inderdaad die goede deuren te kloppen. En je hebt nu natuurlijk de tijd om iedereen te bedanken. Inclusief God, hè? Niet vergeten. Ja, zeker. God first, altijd. En ik wil iedereen bedanken voor mijn team in Amerika, die natuurlijk in mij hebben geloofd. Niet veel mensen hebben mij geloofd in mijn leven. Dus ja, sowieso als eerste heel Look Vision Enterprise, Will Luke, mijn manager, mijn familie. Iedereen om me heen die me altijd toch wel support en waar ik toch altijd op terug kan vallen. En ja, iedereen bij Alleen, ook dankjewel voor deze prijs. Vind ik echt heel leuk. Dankjewel. Nog 1 keer een applaus voor de nieuwkomers en de winnaar Odilia. Fiziat. Vanuit Frankrijk kon ze er toch even bij zijn. En we hebben natuurlijk die mooie awards, hè. Die heb je gezien. Er staat er nog eentje, die wordt zo meteen weggegeven. Maar Paul, het gaat niet alleen om de award. Ze krijgen ook nog financiële ondersteuning voor die volgende stappen. Ja, dus elke winnaar krijgt nog een geldbedrag om inderdaad volgende stappen te zetten, een nieuw album op te nemen of whatever. Het gaat natuurlijk, een album is iets duurder dan wat wij ter beschikking kunnen stellen, maar Odilia heeft €3000 gewonnen zojuist. €3000. Ja. Laten we even alle bedragen noemen. Hè. De eerste €1000 voor grenswerk, €3000 voor Odilia en nog een keer €1000 voor de volgende winnaar. Het zal je mag nog niks zeggen. Nee, ja, precies. Ja. Heb je goed gedaan, dankjewel. Yes. Want we gaan naar toch wel de prijs van de avond. En dat noem ik zo omdat het de publieksprijs is. Dat is niet om onder te doen aan de andere prijzen. En ook niet om onder te doen aan de andere genomineerden. Maar het is toch mooi dat mensen hebben kunnen stemmen op hun favoriet. Hun favoriete beste Limburgse artiest. En dit zijn de genomineerden. Van de Voice Kids naar de hitlijsten. Deze is niet meer weg te denken uit de Nederlandse hip-hop scene. Numidia. At the Moonshine Motel, where the drinks are stronger than anybody that you know. Een vleugje Americana, 70s en Tarantino pop. Dat is het geluid van de Kesselse Blackbird. Psychedelic Southern Rock krijg je van de 3 Zuid-Limburgse mannen van The Wolf. Ik zou nog even heel flauw achterover kunnen leunen. Maar laten we maar snel naar Ruud gaan. Ja, want dit is toch de publieksprijs die er nu uitgaat. En daarvoor hebben we 3 prachtige genomineerden. We beginnen bij Numidia. Het ziet er mooi uit. Dankjewel. Hey, en eigenlijk heb jij deze prijs niet zo nodig in die zin. Het gaat hartstikke goed, hè? Ja, eigenlijk wel. Maar ik heb het wel altijd nodig. Ja? Tuurlijk. Waar ben je op dit moment mee bezig? Nou ja, ik speel nu in een nieuwe film van Johan Nijenhuis. Ik heb een eigen programma die binnenkort uitkomt. Daar mag ik nog niet zoveel over zeggen. Nee. En ja, ik ben bezig met een album. Er komen super veel leuke projecten aan. Dus ik ben keihard aan het werk voor iedereen. Heb je dat nodig om al die dingen te doen om juist die goede muziek te kunnen maken en blijven maken? Nou ja, het probleem met mij is dat ik vind altijd alles leuk. Ja. En ik wil alles proberen. Dus als ik nu ben ik zie piloot, nou ik ga dat doen en ik ga gewoon piloot worden, zeg maar. Ja. Dus het is gewoon echt omdat ik gewoon leuk vind om alles uit te proberen en iedereen te laten zien van, ja, al heb je geen ervaring, je kan het wel. Ja. Als je het maar doet. Jij moest thuis veel zingen al, hè? Ja. Wat waren dat voor liedjes? Nou ja, mijn vader die zingt. En Ja. mijn vader zingt in het Marokkaans en het Berbers. En ja, hij zei altijd van, ja, zitten nu en nu zingen. En dan moest ik elke keer meezingen. En dan ging wat het in Venlo en Blerik even naar een cafeetje. En dan moesten we daar samen optreden. Oh, ja. Dus ja, nou, echt leuk. Gevalletje paplepel, zeggen ze dan. Ja. Ja, zeker. Ga naar Blackbird. Merel, welkom. Prachtig in het roze. Hey, ze zeggen bij jou altijd dat een beetje het geluid van Quentin Tarantino, hè? Ja. Vind je dat vervelend eigenlijk? Nee. Nee, zeker niet. Kun je ons ik vind dat een groot compliment. Kun je ons een beetje meenemen wanneer je je geluid bepaald hebt? Hoe gaat zoiets? Ja, daar heb ik best wel even naar gezocht. Ik had uiteindelijk een liedje of 4 en toen ben ik met een paar producers gaan praten. En eentje die reageerde zo ontzettend enthousiast, dan merk je meteen dat er een bepaalde klik is. Ja.
En hij heeft in het bijzonder een voorliefde voor oude gitaren, dus echt 60s guitars. En ik vond mijn liedjes altijd een beetje lief, dus die combinatie daarvan dacht ik van dit is het gewoon. En we hebben verschillende liedjes opgenomen, maar er waren 2 liedjes die inderdaad een klein beetje die Nancy Sinatra vibe hadden. En toen dacht ik gewoon ja, ik vind dit het allervetste wat ik heb. Ja. Ik vind dit moet eruit. En passie, je kan er mee vooruit. En je staat nu hier, spannend. Ja, toch? Heel spannend, ja. Je had het over oude gitaren. Oude gitaren hebben soms een hele jonge, mooie, knappe drummer. Dat is Luca van der Poel van De Wolf. Ja. Die zit denk ik in Utrecht, Luca, hè? Ja, klopt inderdaad. Maar ik ben maar alleen, zie ik. Want eigenlijk Paolo en Robin die zijn wel samen. Die zijn bij Robin thuis. En ik ben thuis gebleven. Maar blijkbaar ben ik alleen op het scherm te zien. En jullie zijn met z'n drieën al behoorlijk lang keihard aan het werk. Hè? Dan heb je, ik bedoel, je bent niet alleen bandleden, maar je hebt een soort bedrijf samen, een soort huwelijk. Gaan jullie wel eens onderling in relatietherapie? Moet er wel eens iets gebeuren? Nou, gelukkig niet. Het zou het zijn. Maar we kennen elkaar al zo lang natuurlijk. Dus het voelt gewoon als familie eigenlijk. Het is gewoon, we zijn gewoon 3 broers. Dat zeggen we ook vaak als mensen vragen van... Ja, wie zijn dan de broers van jullie 3? En dan zeggen we van, ja, we zijn eigenlijk gewoon alle 3 broers. Ja. We kennen elkaar al zo lang en we kennen elkaar zo goed. Maar gelukkig geen relatietherapie. Nee, we gaan wel door 1 deur met z'n drieën. Goed zo. In Utrecht al ook een hele tijd, maar jullie zijn zo Limburgs als maar zijn kan. En dus terecht genomineerd voor deze prijs. Ik denk dat wij toch langzaam nu naar de grote onthulling toe kunnen. Wie wordt de winnaar? De winnaar in de categorie Beste Limburgse Artiest is... Die wordt het. Oh, ik zie ze kleuren, hè? Hij gaat naar... Blackbird. Nou, Merel. Alsjeblieft, hij is voor jou. Gefeliciteerd. En je bent helemaal verrast, joh. Ja, weet je wel. Ja. Groot applaus. En natuurlijk een dankspeech, hè. Daar is nu tijd voor. Jeetje. Nou, allereerst ook gefeliciteerd. Ik vond het een geweldig rijtje om in te staan. Dus ja, ik ben inderdaad een beetje verrast. Maar... nou ja, deze betekent heel veel voor mij, want in Limburg is het voor mij allemaal begonnen. Ik heb hier mijn eerste zanglessen gehad, ik heb hier mijn eerste musicals gespeeld, mijn eerste muziekdocenten gehad. Mijn vader zong ook, dus mijn liefde voor muziek is echt hier ontstaan. En eigenlijk zonder die support had ik nooit het in mijn hoofd gehaald om naar het conservatorium te willen. En zonder het conservatorium had ik niet mijn eigen liedjes geschreven. Dus voor mij voelt dit echt als een full circle moment. En ik ben hier echt onwijs trots op. Echt, dankjewel iedereen die gestemd heeft. Echt waanzinnig. En Ruud, die zit daar ook nog ergens. Ruud is mijn manager, maar ook mijn klankbord. En een hele goede vriend inmiddels. En deze is ook een beetje voor jou, dat weet je. Nou. Dankjewel. Applaus voor Blackbird en deze 3 genomineerden. De Wolf en Numidia. Dank jullie wel. Applaus voor Blackbird, voor Odilia en voor Poppodium Grenswerk. De winnaars van vanavond, maar zeker ook applaus voor alle genomineerden, want ze hebben het allemaal te gek gedaan. Van hen valt een opluchting af, of er valt in ieder geval een last van de schouders. Het is een opluchting. Paul, ik denk voor jou ook toch wel een beetje. Eindelijk hebben ze uitgereikt. Ja. De popprijzen van Eindelijk 2020. Eindelijk mond ook niet meer te houden. Ja, dat ook nog eens. Ja. En die opluchting is heel even, want daarna mag je alweer aan de bak. Want volgende week is ook nog eens... De week van de Limburgse popmuziek. Ja, en daar gaat nog heel veel gebeuren. Absoluut. We zijn nu toch bezig, dus laten we even doortrekken. Vanaf maandag zie je op L1 de week van de Limburgse popmuziek met muziek door de hele provincie. Je kunt hier en daar gaan kijken, je kunt je ook hier en daar nog voor aanmelden, dus doe dat zeker. Dit was de Limburgse Popprijs 2020. We zien je volgend jaar, maar hopelijk eerder.